We staan op de vooravond van de release van de nieuwe single, ja. Als we straks op vakantie gaan, die heeft denk ik nu, dat vloeit heel langzaam nu af. Vakantie is over. We gaan nu richting de wintersport. Dus vervolg komt eraan. Nou, hoe heet de nieuwe single? De single gaan we nog niet verklappen. We houden het echt helemaal spannend. Meen je niet wel? Ja, nee, we houden het spannend. We komen wel gelijk helemaal compleet voor de dag. Nieuwe fotokaarten, clip erbij, single. Ja, maar ik moet je nog heel even in spanning laten. Nou, het liedje gaat over vrouwen. Ja, die vrouwen zijn op zoek naar iets. En de rest gaan ze heel snel zien, denk ik, op TV Oranje. Volgend jaar zit ik 5 jaar in het vak. En dan willen we toch een beetje een show van gaan maken. En dan komt ook het nieuwe album uit. Nou, op het album kan je niet alleen maar feestnummers zetten. Dus daar komen ook ballads op. En we zijn sowieso druk bezig, ook dit jaar misschien nog. Maar daar kan ik nog niet te veel over zeggen dat we met rondom de kerstdagen nog wat gaan doen. Hey, en nou zo begin volgend jaar is er een groot evenement in Westendorp. Ga je daar ook heen? Ja, daar ben ik ook bij uitgenodigd door de organisatie. Ja, ik ben zelf nog nooit op vakantie geweest, dus het lijkt mij helemaal te gek. Ja. En dat sluit dan weer leuk aan bij de nieuwe single. Ja, maar ik heb wel gelijk gezien vandaag in Hallingen dat ik wel een paar extra winterjassen mag aanschaffen. Ja. Want ik heb het koud. En in de sneeuw schijnt helemaal koud te zijn.